Vrijdag stond in de Schouwburg de dansvoorstelling Just Dance op het programma. Hierin lieten de dansers en danseressen van Jansen dansen en sporten hun repertoire zien aan het toegestroomde publiek. De show was in een zeer korte tijd gerealiseerd. Nou, bij een normale theatershow zijn mensen 1 jaar tot 1,5 jaar aan het repeteren. En dan 5 dagen per week, 8 uur per dag. En wij hebben het in 2 maanden gedaan. Ik vind dat wel een prestatie. Alle soorten dans die bij de dansschool aangeboden wordt, waren vertegenwoordigd tijdens de show. We hebben echt van alles. De leeftijden zijn ook heel divers, van 2,5 tot 80 is de oudste volgens mij die meedoet. Maar we doen hip-hop, kinderdans, stijldansen, zumba, zumba gold. Ja, dus lijndansen, stijldansen, dus echt van alles. Met 170 deelnemers in de leeftijd van 2,5 jaar tot 87 jaar keek de organisatie trots terug op Just Dance. Ja, het hoogtepunt is dat we allemaal vrolijk zijn en meedoen. Maar het belangrijkste is dat iedereen op zijn eigen manier zich kan presenteren en eigenlijk schitteren op zijn eigen manier. En dat vind ik wel heel belangrijk. Iedereen mocht meedoen en ja, we hebben er gewoon een heel gezellig boel van gemaakt.